vandaag hebben we gesproken eigenlijk over wat er allemaal speelt op het gebied van de transition naar sustainability in Europa. We hebben gekeken waarom eigenlijk, wat is de urgency daarvan. En we zien dat er heel veel gebeurt momenteel op het gebied van bijvoorbeeld Shell, die wordt aangeklaagd. En dus inderdaad werkelijk dat Milieudefensie een case wint omdat zij een zorgplicht hebben voor de activiteiten van dochterondernemingen in het buitenland. En dat ook nog eens een keer niet alleen geldt voor de huidige generatie, maar ook voor toekomstige generaties. Dus wat we zien is dat de markt aan het veranderen is en dat er steeds meer wensen en eisen komen om daadwerkelijk meer duurzaam te ondernemen en te opereren. De mensen die we vandaag verzameld hebben aan de tafel, dat was echt ontzettend interessant. En heel leuk, omdat ze ook vanuit verschillende hoeken kwamen die echt zeg maar een cruciale bijdrage hebben aan een duurzame maatschappij, een duurzame economie op Aruba. Dus we hadden iemand vanuit de tourism industry, we hadden iemand vanuit natuur, dus de overheid, natuur en milieu. En we hadden iemand vanuit de hospitality, niet hospitality, van het ziekenhuis. Dus eigenlijk op die sociale indicatoren. We hadden 2 mensen van de centrale bank. Die dus daadwerkelijk kijken ook naar de risico's die ontstaan in hun financiële portfolio ten aanzien van het niet verduurzamen of ten aanzien van impact omdat er niet duurzame activiteiten gaande zijn. Dus dan moet je denken aan het feit dat we risico's kunnen onderscheiden die te maken hebben met fysieke impact, dus de gevolgen van klimaatverandering, extreme overstromingen, droogte. Die risico's die hebben natuurlijk betrekking ook op de vitaliteit van het bedrijfsleven, op het future, klaar zijn voor de toekomst, dus resilient genoeg om dit soort extreme events te kunnen overleven. Well, nós Grant Thornton Aruba junto com o Monero temos um partnership com Grant Thornton Holanda, no qual nós que enfocar e awareness sobre sustainability e a comunidade Aruba está conosco junto com Grant Thornton Holanda e Monero nós também está no mercado de compra ajuda companhias of NGO's dan toch bereik naar meta dan kunnen dingen op het terrein de sustainability. Maar je hoop je placentero, je hoop je discussie, hoop je topic on tocante Aruba, parte de turismo, parte de nossa natureza, e controlcost, parte de financing, controlcost, toch, at the end of the day, veel dingen outro, e que toch, we zitten alleen op het type de die serviços, de business, de NGOs, toch, para por isso, o país ser nível mais alto de tema de SDGs. Nós está enfocar RBG, verdade, nós temos Learning and Development organização que nós falamos binnen Grant Thornton Aruba mês. Dus we zagen daar met de parte de próximo ano nós também com outro tipo de informação assim aqui. E naturalmente junto com os partes da Grant Thornton Holanda nós está por de trazer awareness arriba o mercado aqui que está o mercado muito interessante. Pero muito bom também para o país de Aruba para tocar nós sabe que cultura por agora assim que nós podemos nos países arriba nível mais alto arriba tema de SDGs e também combinar com a natureza e turismo. O qual resultado que nós temos preocupação para com SDGs com nossa natureza tá em relação com o turismo e com nós quer para chegar no nível mais alto. Toda gente tem a missão, sério, está obviamente a missão e gana para nós cuidar nossa natureza, mas também nossa parte de economia também está dependente do turismo. Pero também o resultado com NGOs, companhias struggle tiki para chegar no nível mais alto, só que já me disse kennis, não tem outra hora, capaciteit nog tijd horen. Dus zij het punten aan qua sali hoop je die land hebben. We hadden een uitnodiging van GT om te komen praten over sustainability. En een superleuke groep mensen bij elkaar om eigenlijk te brainstormen over wat is sustainability en waar gaan we naartoe. En je merkt dat we met elkaar heel veel kennis hebben, heel veel wensen hebben.
En dat we eigenlijk met elkaar heel veel hoop hebben hoe we de toekomst beter gaan inrichten. Beter voor onze bevolking, voor onze kinderen, voor het toerisme. En wat natuurlijk enorm belangrijk is voor het eiland. En dat we met elkaar eigenlijk gezocht hebben van waar gaat het naartoe mondiaal? Wat kan Aruba doen? En waar liggen onze uitdagingen? En ik denk dat het gewoon heel belangrijk is dat we met elkaar als bedrijven ervoor zorgen dat medewerkers en patiënten bij ons als ziekenhuis, maar in de hotels, hun klanten, dat we zorgen voor een betere wereld. En dat is natuurlijk heel makkelijk gezegd. Maar voor Aruba geldt dat we heel erg voorzichtig moeten zijn met onze natuur. Bomen moeten terugzetten als we ze kappen. Dat we moeten zorgen dat de mangroves terugkomen. Dat we parkietenbos moeten aanpakken. Dat is beter voor de gezondheid. We zien voor het ziekenhuis in ieder geval dat daar toch meer gezondheidsproblematiek naar voren komt dan van andere gebieden in Aruba. Maar het is natuurlijk ook gewoon een beter gezicht als dat opgelost wordt. En dat we gewoon met elkaar zorgen voor een mooiere wereld. Je ziet dat heel veel organisaties in Europa gedwongen worden om na te denken over sustainability. Wij op Aruba nog iets minder. Maar ik denk wel dat dat voor de politiek echt een uitdaging is om daar toch echt aandacht aan te gaan geven. Individuele mensen, bedrijven te dwingen om toch duurzamer te zijn, goed om te gaan met de natuur, het milieu en met elkaar. A apresentação aqui estava também over die sustainability e die parte de directie natuur en milieu é a parte de nós trabalho para procurar para a natureza e meio ambiente há sua atenção e na onda não está comportar ou não está certo posto, mas também companhia que não está e a apresentação aqui está na onda companhia não de focus na sustainability e saca está eigenlijk ajuda é trabalho que nós está fazendo cá. Saca fora nós está usando caba nós trabalha é princípio que na natureza está base de nossa comunidade nós está trabalhar actuar e recriar dentro e essa é bem aqui também de lande e a base de atividade né tem atividade cultural, social of econômico. E essa é a base, a atividade não está basada em sistema e esse sistema está começar somewhere em natureza. Dus nos hotel não está trabalhar banda de beach não banda de lama certo waf não está trabalhar na onda e lama tá assina que está accessible para barco dan grande dus está conta para barcadeira para Oranjestad de São Nicolas também dus tem certa coisa que naturalista provide te doen e oportunidade e hen en tá se uso de e uso nostra curva de percorrer para footprint e dano o menos possível e a que de apresentação é feita mas ali dilante que mais companhia está dando essa atenção e essa que está caminha forward dus caminha para bem no futuro para a companhia não mas também não está fit está preparar para o futuro e ora considerar a natureza e ora botar trabalhar junto com ele e por regenerar também dus é um suporte que o trabalho que nós está fazendo cá.